Marion, ik ben 57 jaar. Ik heb sinds 2010 COPD, astma en weekdelenreuma. Ik gebruik CBD-olie, cannabis, medische cannabis en THC-olie. Ik ben met een boekje van de stichting ben ik op een gegeven moment naar de longverpleegkundige gegaan. Daar heb ik het voorgelegd om het gebruik te maken van medicinale cannabis. Ze stond er wel achter, want ze had nog een patiënt die het deed. Dus ja, voor haar had ik de goedkeuring om het te doen. Van daaruit ben ik naar de huisarts gegaan. Ik heb bij hem ook een boekje neergelegd. En hij heeft aan mij gevraagd of ik dus eventjes wou wachten, zodat hij even het boekje kon lezen en verdere stappen kon gaan lezen. Nou, dat heb ik gedaan. Ben ik op een gegeven moment weer teruggegaan naar de huisdokter. En ja, hij heeft voor mij het recept voorgeschreven. Hij heeft er geen problemen mee. De longarts heeft er ook geen problemen mee, zolang als het voor mij goed is en ik het weet te hanteren, dan hebben ze daar geen bezwaar tegen dat ik dus deze medicatie gebruik. En voor mijzelf, ik neem nu minder medicatie als ik voorheen had. Want voorheen heb ik 19 kuren prednison gebruikt in 1 jaar. Dat voor mij de staar in mijn ogen des te vlugger is gegaan. En nu met de medicinale cannabis en de THC-olie en de CBD-olie is het voor mij veel makkelijker om die spullen te nemen als ik dus aan de prednison ga, want het blijft toch een paardenspul. En ik voel er me eigenlijk ook niet altijd prettig bij om prednison te gebruiken. Je wordt er ten eerste dik van. En ja, daar zit ik ook niet op te wachten. En ja, het sloopt je lichaam, de prednison. En met de medicinale producten die er zijn, voel ik me eigenlijk toch best wel prettiger. De ziekte op zich is bij mij al langer aanwezig dan 2010. Want in 2010 heb ik een hele zware exacerbatie gehad. En toen is het bij mij op het ergste gekomen met de COPD en de astma. Het helpt mij persoonlijk dat mijn longen rustiger worden. De CBD-olie, nu 4%, maakt mij dat de longen rustig worden, het hoesten wordt minder en de pijn is minder. De THC-olie, daar ga ik goed van slapen en daar word ik ook vrij rustig van. De medicinale cannabis, ik rook het of ik verdamp het en ja, ik gebruik het niet iedere dag, maar ik gebruik het wel. Ik gebruikte vroeger vrij veel medicijnen. Aangezien ik een medicijnallergie heb, moet ik van veel dingen afzien van medicijnen. Daarom ben ik overgestapt sinds vorig jaar op de CBD-olie, THC-olie en de medicinale cannabis. Ja, dat mag voor mij wel gelegaliseerd worden. Ten eerste omdat je het dan vergoed krijgt bij de ziekenfonds. Het is wel duur in aanschaf, maar ja goed, sigaretten moet je ook kopen. En ja, dan gebruik ik toch liever de cannabis als dat ik constant iedere keer sigaretten moet gaan kopen. Ik ben eigenlijk hier vorig jaar terechtgekomen met een meeting. En ik vond het ten eerste nou gezellig hier. En het werkt echt. Ik ben er me eigenlijk in gaan verdiepen. En ik wil er ook gewoon verder mee. Het helpt voor mij op zich, omdat ik dan ook niet zoveel medicijnen hoef te gebruiken. En ja, ik voel er mijn eigen prettig bij. Voordat ik de cannabisproducten ging gebruiken, had ik nog een kwaliteit van leven dat ik dus nog geen 2 meter kon lopen. Dat was voor mij al te veel. Ik ben deze producten gaan gebruiken. Ik kan nu veel meer. Ik kan ook verder lopen. Ik loop nu met gemak naar het centrum toe. Ik kan meer dingen ondernemen. Ik doe zwemmen, ik doe sporten. Het maakt voor mij mijn leven draaglijker dan met die vele medicamenten die ik in het ziekenhuis heb gehad. Het gebruik van de THC mag voor mij ook wel in de apotheek komen. Dat gewoon vergoed wordt door de ziekenfonds. Want ja,
het brengt toch op zich wel veel met zich mee. Het wordt vrij duur. Ook voor mensen die het niet kunnen betalen, moet het gelegaliseerd worden. Die moeten er ook gebruik van kunnen maken. Net zo goed als mensen die het wel kunnen betalen.